I've got a message from the Action Man. Ik vond het fantastisch. Ik was heel erg ontroerd, omdat ik Sven nog nooit zo eigenlijk best wel ingetogen gezien heb. Vanavond was ik echt, werd ik er stil van. But I'm hoping to kick back the planet's glow. Sven Raske, wat is dat voor een voorstelling? Ik had geen idee. En ik kan het ook niet uitleggen, maar ik vond het echt geweldig. Ik vond het prachtig. Ja, kijk, ik word altijd heel blij van Sven. Take a look at the lawman beating up the wrong guy. Het is te gek hoe hij dat doet. Hij kruipt in een nummer. Je kon veel beter eigenlijk horen waar ze over ging. Geweldig gezongen, geweldige stage personality. Het is ontzettend lastig om David Bowie te zingen, maar hij doet het op zijn eigen manier. Hij brengt dat helemaal met elke vezel en alles beweegt mee. Ik heb gewoon 2 uur lang gefascineerd naar hem zitten kijken en luisteren. Ik vond het echt ongelooflijk knap. Hij is zo'n geweldige entertainer. Hij kan iets wat heel veel mensen niet kunnen. Laat ik het zo zeggen, wat niemand kan. Oh man, look at those cavemen go. As long as there's me, as long as there's you.